Hoi. Hey. Leon, welkom. Jeroen, hallo. Je bent even de weinige die alleen komt. Ja. Betekent ook dat dit bedrijf alleen jou vertegenwoordigt? Nee, mijn compagnon moest werken, dus ik sta er in principe alleen voor. Je hebt 1 minuut om jouw plan te pitchen. Succes. Perfect. Goedenavond, ik ben Jeroen Scheerders en graag wil ik praten over SourceDirect. Industriële MKB'ers zijn continu op zoek naar nieuwe leveranciers en nieuwe verkoopleads. Door de globalisering en korter wordende levenscycli komt het onder druk te staan. In principe vinden verkopers en inkopers elkaar op 2 manieren. De eerste is de traditionele manier, via eigen netwerk en eigen organisatie. De tweede manier is via internet, via industriële zoekmachines en industriële marketing. Ze maken dus de keuze tussen of geverifieerde informatie via eigen netwerk of veel informatie via internet. SourceDirect breekt door deze afweging door het beste van beide werelden te combineren. Dit gebeurt door een gestandaardiseerde manier van specificatie, zodat snel de beste leverancier gevonden kan worden. De inkoper en de verkoper heeft in alle tijden compleet inzicht in de selectieprocedure, de status en het eventueel te nemen actie. Aan de verkopende kant krijgt hij de sales leads passend bij zijn bedrijf. Wij zijn SourceDirect, linking the stars. Dankjewel. Dankjewel. Kom even bij me staan. Dan gaan we samen luisteren naar de jury. Ik ben benieuwd. Wat vonden jullie van deze analoge PowerPoint? Desiree. Nou, in ieder geval complimenten voor je presentatie. Heel strak. Maar voor mij moet het nog een beetje gaan leven. Kan je wat voorbeelden noemen? Ja, perfect. Ik was dus op een hobbykamer, aangezien ik in Innovation Management studeer, was ik aan het prototypen. Na een proof of concept had ik dus een product. Alleen ik moest daarna dus de slag maken naar de markt. Dus ik begon te bellen aan kennissen. Ik zeg, weten jullie leveranciers die kunnen stanzen, frezen? Dus ik bleef daar in de buurt van Eindhoven, omdat ik daar oorspronkelijk vandaan kom. Daarna dacht ik, zijn er geen betere leveranciers die misschien in Roermond zitten, Maastricht, Delfzijl. Dus ik ging via internet zoeken, maar die informatie vond ik moeilijk te vertrouwen. Dus daar dacht ik, het is eigenlijk veel te moeilijk om leveranciers te zoeken. En het combineren dus van internet samen met de betrouwbare informatie. Want als je iemand persoonlijk spreekt en je krijgt informatie, vertrouw die informatie van nature veel meer. Vandaar dat ik het wil gaan combineren. De inkoper voert precies in, volgens een vast format, wat hij zou willen. Wat voor specificaties hij aan moet voldoen, wat voor afmetingen, wat voor kostprijs. Waarom je eigenlijk het wil gaan hebben. Is het een prototype? Is het outsourcing van de bestaande leverancier? Dat voert hij allemaal in en SourceDirect vindt erbij de 15 beste leveranciers. En waar haalt SourceDirect zijn autoriteit vandaan? Waarom zou een inkoper jou vertrouwen dat dit de beste leveranciers zijn? Wie zegt die is goed en die is niet goed? Dat gebeurt via een complexe algoritme op basis van de specificaties. Ze willen bijvoorbeeld een aluminiumprofiel hebben met wat voor ISO-certificaten. Daarnaast vult een bedrijfsprofiel in wat zijn capabilities zijn. Wat zijn zijn machinepark en wat voor producten zou je aan kunnen bieden. En door die algoritme wordt dat gematcht. Omdat het een standaard specificatie is, kun je op die manier in een percentage zelfs uitdrukken wie de beste leverancier is. De beste is dan eigenlijk op papier degene die dat mogelijk kan? Ja, die het aan de specificaties voldoet. Ja. Het zegt dus niks over de kwaliteit van afleveringen van de Nee, service. de kwaliteit kun je eigenlijk altijd achteraf pas benadrukken. Vandaar dat er ook een evaluatieproces aan het einde zit. Zodat je kan vullen voor kwaliteit, logistiek, techniek en kosten. Wordt de kopende en de verkopende partij alle 2 beoordeeld. Omdat het anders eenrichtingsverhaal wordt. Ze moeten beide worden geëvalueerd. Zodat je een soort in principe recensie krijgt van de leverancier. Focus je met SourceDirect op bepaalde branches? In eerste instantie focussen we op de maakindustrie. En vooral in de maakindustrie in de metaal, plastic en houtbewerking. Nou, hoe verdien je geld? Op een abonnementbasis aan de verkopende partij. Hoewel het lastig is, wie heeft het meeste baat bij de match? De kopende of de verkopende partij, omdat ze elkaar nodig hebben. Daarvoor hebben we nu besloten eigenlijk dat de verkopende partij het meeste baat heeft. En daarom dat abonnementschap wil aansluiten. We gaan dus diep nadenken en beraden. Vooral van de jury. Oké, dankjewel. Ja, dankjewel. Hoi. Ik zag de jury regelmatig met gefronste wenkbrauwen. Ja, het is natuurlijk heel lastig. Ik ben er al heel een tijdje lang mee bezig. Om natuurlijk in een pitch te vertellen. Het was eigenlijk de pitch was bedoeld om een shock-effect te genereren. Dus als ze zeiden, oké, maar hoe zit het dan? Dus de logische vraag was daarna ook, hoe werkt het dan? Ik hoop dat ik dat zo goed mogelijk hebben kunnen beantwoorden. Het concept op zich is wel goed, maar het valt er staat met die content. Heb ik wat te bieden? En ben ik te vertrouwen? En word ik vertrouwd? Klopt het wat ik zeg? Het klonk goed, maar wat moeilijk te doorgronden wat de inhoud echt is, wat ik echt voorstel.